Ja mensen, goedendag. Me bar alas ma odi. Me hoop dat u allemaal en me ken boem aan een kado. Me ko even voor takje even kort met jullie. Want het is warm, ik heb het benauwd. Ik ga zo meteen een hele grote watermeloen kopen. Want dat benauwd echt appreciëren aan warang. Mensen mino konfu contact langa. Mino konfu contact langa no tapa a media. Maar aigo om one picking sani no mo aigo om one picking sani. Aga ala lespeki alasma sakafasi. Lukuja, a tijdlijn disi. Na mi persoonlijke tijdlijn dit jaar. Ano politiek tijdlijn dit jaar. Apartheid is aan de inzee. Ano één abi a tijdlijn disi. Na mi persoonlijke tijdlijn dit jaar. Sami abi jaren mi abeng. Dat want aki tap a tijdlijn disi. Me do sami wani ja. Onder eigen titel me do sami wani ja. A tijdlijn disi. Na sinds Nederland mi abeng. Mi anostra na mi koleri uroko na internet. Daarom mi tranga tapa internet. Mi wawan effecti anga wan heer leger tapa internet. Alla den techniek mi sabi. Alla den strategie mi sabi tapa internet. Maar atori samuan taki eigenlijk. Alla gadode me barisma. Dat if mi no sabi u persoonlijk. No bel me op na messenger. Mi no wani, mi ne vertrouw asandati. If mi no sabi u persoonlijk, niet opbellen op messenger. Mi no wani. Ik wil niet met vreemdelingen praten na messenger. Mi ne vertrouw asandati. En ook toe, mi no wani sma chat mi aksi rare vragen na messenger. Mo blokkeer you. Omdat meneer vertrouw, no was maar meneer vertrouw. No grond tapu gevaarlijk. Dus meneer vertrouw, no was maar. Dat me actie baka, me no wani no was maar bel me na messenger. If me no sabi you persoonlijk, inom bel me. Kotak if you na mi vrouw, kotak you na waf den vrouw voor me, me na ga je teke kiek. Af en toe we go uit eten, af en toe we go naar restaurant. Af en toe we go naar presigote kiek, etc. Dat you mag bel me. Maar if nooit me no meet you, me no sabi you, dat je bel me zomaar op, inom dwasandati. Me no wani voer gesprekken naar vreemds, maar redenen waarom niet, omdat bepaalde frames maar inneem gesprekken op. En mi maken sandati meekaba. En mi miranda, mi neuro kon aan fake accounts. Dus daarom, mi no wani voer gesprekken naar asma zomaar. Niemand mag mij zomaar opbellen. Wan bala be bel me tide. Is de abala be bel me. Wamande kai Jeff. Mi no sabi if na fake account, mi no sabi ere. Want ik kan de wan fake account ook toe. Ik kan de account dat hek mi no sabi. Maar wan man de kar Jeff, amai bel me tap messenger. Amai bel me stays. Dan net mi make one screenshot, mi share tap Facebook. Dat no bel me, mi no wan contact. Ik ga niet praten met jou. If mi no sabi you, mi no wan tak na you na telefoon. Mi ne vertrouw asandati. En if mi no sabi you toe, inom chat me dat je stel vragen. En if you vind mijn telefoonnummer via, inom app me dat je stel vragen. Want dan moet denken je tingi toch, moet denken je dotti. Je begrijpt? Omdat mi nou man, mi voorzichtig. Daarom teo kona mi tapu na lei. Imu abi bum bum bewijzen, imu abi. Bum bum bewijzen, imu abi. No so kan hij o meke you hanga. Kan hij o hanga you. Isabi toch?
En daarom mi voorzichtig, voer gesprekken naar alles maar. Bel me niet op via Messenger. No bel me zomaar. No zend berichten, give me zomaar. If you vindt mijn telefoonnummer, no bel me zomaar via WhatsApp op. Me no wani. Omeleisi me actie asandati. Maar toch bepaalde tranga yesi man, is sikans e bel me. Waman Jeff, amai bel me, stoor me, amai bel me. Me no wani, ik wil geen gesprekken voeren. Me no wan jere next. Me no wan, wie zei wani city, me no wani, me no ab interesse. Ik heb geen interesse, me no ab belangstelling. Me bunso kaba. Mi bunso kaba, mi abi no for money. Mi money sa mi abi me nyamente mi dede. Mi no abi no wan belangstellen. Niemand no bel mi zomaar. Mi no wan contact via Messenger, via WhatsApp. Niet opbellen. Mo blokkeer you en mo hangen na you yesi. Dus no bel mi no wan asandati. Mi ne vertrouw no wan sma, no bel mi zomaar. Na omeleisi me actie. Omeleisi me biggie. Omeleisi me actie. Toch bepaalde tranga yesi man is ook een kans voor bel me ete. Vooral de muisjes en hoofdes. Is die kans bel me ete. Niet opbellen, me no wani. Ik wil niet. Ik ben niet geïnteresseerd. Me no wan contact, no bel me op. En me takenk ba. A tijdlijn die na mi persoonlijke tijdlijn dit jaar. A politiek partij sami de inzee. A politiek partij sami de inzee, BEP. Ano BEP abi a tijdlijn disi na mi persoonlijke tijdlijn dit jaar. Na sami wani mi eduja. Na sami wani mi etakija. A tijdlijn disi na sinds Bakara kondre mi abeng. Sinds Nederland mi abeng. Na di mi live followers, mi live volgers. Facebook, doan wonder. Facebook tover en controle page. Maar normaal, abede wan tijdlijn. Nou, een gewone tijdlijn abede. Maar omdat mijn live followers, mijn live volgers, Facebook tover en controle page. Dat naar Facebook dwing. Maar naar mijn persoonlijke tijdlijn dit jaar. En nog voor een politieke partij. Dus na sami wani mi eduja. Na sami wani mi etakija tap eigen titel. Dat recht heb ik. En een recht dat hij me behoudt, een recht dat hij. Mensen, na het dat hij me bewan ginangawi even kort. Me no konf kontak langataki. Me no konf kongi langataki, lolotaki. Me no konf kon dwasandati. Maar u geef aboskopu doro. Me no wanisma bel me op zomaar. Aman Jeff bel me. Amai bel me zomaar. Dat me kon share asanja. Dat want to family van man, mi den kan de want to picking van man kinderen, ik reageer, ik tak want to lau sani. Umusor with da taki ano me bel sama zomaar op. Sama ano sabi an, hij moet niet zomaar mensen opbellen. If je no sabi wansma moet je niet zomaar opbellen. Mi no wan den contact dati. Mi no wan den contact dat, dus no bel me zomaar op. Vrouwen, mina is ook vrouwen naar Facebook. Mi lijn naar oman kaba. Ik heb genoeg vrouwen. En de vrouwen voor tegenwoordig, de gevaarlijk. Vrouwen kan lock je go in val. Vrouwen kan put je in problemen. Dus mi voorzichtig naar alle desandati. Mi abi een aantal vrouwen kaba. Sami tek kik naar de sinds mi kona saranang. De vrouwen dati, mi vertrouw de 100%. Mi ne verander de vrouwen dati. Ze zijn lekker, ze zijn goed en ik ben tevreden met hun. Mi no wani nyua erbij. Mi de tevreden kabanga ala de uma sami abi. Wan aantal Japanese uma, wan aantal kotika umang, wan aantal samaka muye, wan aantal Hindustani umang, wan aantal inheemse umang. Mi laina ka de uma dati. En de uma dati, a umang kring sami abi, asar mi kaba mi no wani nyua erbij. Want de nyuang, den kan gevaarlijk. De nyuang kan zit valgiu. Isabi? Dus daarom mi no one no moest bel me zomaar. Bel me niet zomaar op. Ik wil dat niet. A, U, B. Wist is man aan you. No bel me via Messenger zomaar op. Mi no one jere niks. Ik wil niks horen. En no zenden berichten die me zomaar ook toe. Via Messenger, etc. Ik wil niet.
Tegenwoordig is gevaarlijk. Jabi ome man, de man neemt gesprekken op. Jabi ome man, de man is zitten chuchagi man. Daarom sinds mi dena paramaribo. Sinds mi dena paramaribo. Mi abi 3 telefoonnummers mi abi. Mi abi 3 telefoonnummers. No one instantie. No one instantie kan soor mi taki. Miranda, je voert gesprekken naar Nederland over dit en dat. Of Miranda, je voert gesprekken naar Curaçao over dit en dat. Of Miranda, je voert gesprekken naar Soansma over dit en dat. Als dat niet bestaat. En daarom maak ik toestemming dat alle de 3 telefoonnummers sami abi. Alle instanties mag tap ding. Maak ik toestemming de mag tap alle mijn telefoonnummers. De mag go naar telesuur. De mag go naar digicel. Go teken mijn telefoonnummer dat de tap. 24 uur. De mag tap mijn telefoonnummer. Mine voor gesprekken. Daarom is dat no one man bel me. Mine voor gesprekken. En via Messenger ook toe. No one man bel me. No one. Mine voor gesprekken. En inoma make opname. Telefoongesprek opname. Want mine voor gesprekken. Als dat niet bestaat. Als dat niet bestaat. Is dat. No one sma bel me. Bel me niet op. Me blokkeer je. If you vindt mijn telefoonnummer via, je hoeft me niet op te bellen, want mino neem op. Ik ga je wegdrukken, maar druk je weg. If je app me, mino reageer, ik ga je blokkeren, wegdrukken, maar druk je weg. Mine voor gesprekken. Mine voor gesprekken, daarom no one man. No man kon zo me zwaar op met dat Miranda Luku. I voer gesprekken naar zo'n man. Of Miranda Luku. I chat zo'n man. Of je app zo'n man. Als dat niet bestaat. En daarom me begi alla day me begi dat bel me niet op. Chat me niet. If me no sabi you. No chat me, no bel me. Me no de geïnteresseerd. Ik wil geen gesprekken voeren. Me no lobasan dat is niet mijn stijl. Want tego voer gesprekken naar asma na so den olegi you ka. Na leiding olegi plus den neem gesprekken op den olegi. Te voer gesprekken naar asma naar buitenland den olegi. Te voer gesprekken naar asma in je eigen kondre ze gaan opnemen. Je chanteer je do olegi. Dus mine voer gesprekken naar no asma. Dus no bel me op. Brada Jeff, me no sabi you. I no bel me op. No bel me. Me no one contact. Niet opbellen. Je begrijpt? Me no one contact. No bel me op. Me ne bel op naast me. Dus niet opbellen. Na het hoor dat me want dat je even me baar den baka eto alesi. Dus me hoop de jere. Me hoop de arki. Dus niet chatten zomaar. Niet bellen. Ja, je mag chat me. Tako die gewoon. Goedemiddag, hoe gaat het? Alles goed? Dan kan ik goedemiddag, alles goed, groetjes. Maar je moet geen vragen stellen. Je moet me geen vragen stellen. Inom kon stel me vragen. Ik beantwoord geen. If nou een normaal vraag je actie niet, dan kan je antwoord. Maar zolang je gewoon een persoonlijke, kan je een actie niet vragen over Miranda bepaalde sanio een actie vragen en zo. Dan moet je analyseer snel toch. Dat zolang ik denk je tingi, dan ik blokkeer je direct. Want ik denk je tingi, dan ik blokkeer je direct. Dus inom kon actie me vragen. Je moet me geen vragen stellen. Mine beantwoord vragen. Inom doas aan dati. Dan kom je bij een probleem. Wat is me bij een probleem? Amoxie belegen me dat me staatsgevaarlijk. Amoxie dat me staatsgevaarlijk. Aman belegen me dat me staatsgevaarlijk. Dat me bete kan heilig afkati. Maar nou, als je no be abi, no one wettig en overtuigend bewijs no bede. Dat de man zijn drie schoten kon met tapu dat de man overhoor me. Met eigen de man tak verhoor.
jullie willen mij verhoren. Jullie moeten mij wijzen wat jullie aan bewijzen hebben. Ik beroep mij op mijn zwijgrecht, krachtens het wetboek van strafvordering. Dat betekent dat jullie mij geen enkele vragen mogen stellen. En ik ga ook geen enkele vragen beantwoorden. Jullie moeten mij bewijzen wat ik gedaan heb. Jullie moeten het Openbaar Ministerie, het OM, jullie moeten bewijzen leveren voor het Openbaar Ministerie. De wet zegt, het wetboek van strafvordering en wetboek van strafrecht zegt dat de wetten SR en SV zijn niet bedoeld voor de verdachte om zichzelf te belasten. Dat betekent dat de verdachte die hoeft geen verklaringen af te leggen. Want diezelfde verklaringen die kan gebruikt worden, die mag gebruikt worden tegen de verdachte. Dus je eigen verklaringen, die zouden jou kunnen belasten. Dat zegt de wetten. Dat zeggen de wetten. Dus inom bel mi koi actie mi vragen, mi safa de wetten euroko en mi euroko nanga wetten. Dat amoxie belegi mi dat mi staatsgevaarlijk. Terwijl mi no doen niks hè. Ik heb niets gedaan. Dat afval samen bij City, daar zijn de 3 rechercheurs, 3 schoten. Dat is schoten, osormi, we gaan je verhoren, we gaan je vragen stellen. Mitak, oh ja. Mitak, de mantak, wat zijn de vragen? De mantak, ja, we gaan je verhoren over alles. Over jou, over alles. Misor, de mantak, jullie kennen de wet toch? Jullie weten wat de wet zegt toch? Jullie weten wat het wetboek van strafrecht zegt en het wetboek van strafvordering. Wel, ik werk met de wetten. En het wetboek van strafvordering, wanneer er sprake is van een strafrechtbepaling, althans enig vermoeden dat betrokkenen een strafbare feit heeft gepleegd, krachtens de geldende reglementen, moet het bewijs geleverd worden aan het Openbaar Ministerie. Nou, via degene die betrokkenen willen verhoren. Maar betrokkenen mag volgens op grond van rechtsgelijkheidshalve, hoeft betrokkenen helemaal niets te verklaren. Betrokkenen die mag zitten en wachten en kijken wat de presentatie wordt van enig vermoeden ofwel enig verdenkingen of enig bewijsmiddelen. En dat betekent dat je moet mij geen vragen stellen. Dus en dat zit in mijn hoofd geïmplementeerd en daarom meneer tak na asmana telefoon. Inom bel me toe voor actie me sani. Inom chat me voor actie me vragen. Inom bel me voor denk ik dat je kon actie me vragen. Mijn niveau, aan niveau sami abi, mijn no wani bluff, maar mijn niveau hey. Aan niveau of mi a hey. Qua ontwikkeling, mijn niveau hey. En no bluff me bluff, maar alle de muizes en hoofdes, stuk voor stuk mi kan die allemaal les. Stuk voor stuk mi kan die allemaal les. Amoxisrek mi kan gi amales. Alla de muizes en hoofdes mi kan gi les. Kodomusu, muizes, Sampi, Jordaan. Alla de sma dat mi kan gi desma dat les. Over de ontwikkeling. Over politieke ontwikkelingen. Alla de san dat mi kan gi desma dat les. Daarom aan niveau sami abi. Min niveau sami abi. Meu guantori, amoxie belegi mi dat mi staatsgevaarlijk. Dat mi soort amoxie dat meneer taki. Ik beroep me op mijn zwijgrecht. Ik praat niet. Ik wacht wel op het Openbaar Ministerie. Me wacht die justitie. Officier van justitie, hoofdofficier van justitie, officier van justitie of een rechtercommissaris. Nanga dengsma dat motaki. Nanga dengsma dat motaki. De eerste man sang amoxie sende kon verhoor me. Niet dat ik man tak, ik heb geen verklaring voor jullie. En of een fastie,
Zonder vrijpostigheid. Maar mino abi verklaring die mi otaki nanga officier van justitie. Nanga hoofdofficier van justitie. Mi lobby de uitdaging dat dit ook. Mi lobby de uitdaging dat die. Want dan mi otaki nanga officier tap niveau, tap level. Dan een officier van justitie. Nanga hoofdofficier van justitie. Dan kon stel me vragen. En mi lobby de san dat die nanga desma dat motaki. Officier van justitie. Als maar tegen me tak meneer Miranda. Ik ben van het Openbaar Ministerie, Justitie, Vrouwen Justitia. De minister zegt dat u heeft strafbare feiten gepleegd. En de minister pretendeert dat u al dan niet opzettelijk staatsgevaarlijk bent. Wat heeft u te verklaren aan officier Etaigimi? Miloka officier van justitie. Dat is mino. Dat is zo'n officier van justitie. Mevrouw de officier van justitie moet tak na asmat op gelijke niveau. Betekent dat mevrouw de officier van justitie, als de minister aan motie stelt dat ik staatsgevaarlijk ben, 1. Mevrouw de officier van justitie, welke staatsgevaarlijke handelingen heb ik gepleegd? Mevrouw de officier van justitie, wanneer heb ik staatsgevaarlijke handelingen gepleegd jegens de staat? En zijn die handelingen voltooid? En waar zijn de wettig en overtuigend bewijzen van die handelingen die ik zou hebben gepleegd, mevrouw de officier van justitie? A officier Lukumiso. A officier Taki, is goed, ik heb geen vragen meer. Tweede vraag. Meneer Miranda, de minister Amoxie zegt, u heeft de volksgezondheid in gevaar gebracht. Niet dat mevrouw de officier van justitie. De minister zegt dat ik volksgezondheid in gevaar zou hebben gebracht. Welke handelingen heb ik gepleegd? Hoeveel mensen heb ik ziek gemaakt in Suriname? Ben ik degene die coronavirus ontwikkeld heb in Suriname? Welke handelingen heb ik gepleegd die de gezondheid van heel veel mensen in gevaar zou hebben gebracht? Welke handelingen? Officier Taki, ik weet genoeg. Ik weet genoeg. Ako nang wantra vraag. Asormi, dat meneer Miranda, de minister zegt, u heeft de orde verstoord. U heeft de orde verstoord. Middag mevrouw de officier, hoe heb ik de orde verstoord? Heb ik streetparties georganiseerd? Heb ik voetbaltoernooi georganiseerd? Heb ik bonje gemaakt op straat? Even, maar rondaf even dat we het keren en ga even afronden, dan gaan we praten. Ja, ja, even. Weet dat? Heb ik bonje gemaakt op straat? Heb ik ergens op straat met een grote groep problemen veroorzaakt? Heb ik een grote feest gegeven en ja, het is uit de hand gelopen. Wat heb ik gedaan? Wat heb ik allemaal gedaan? Dat wil ik weten. Officier Taki, ik weet genoeg. Dus dan nou, den 3 regisseurs aan de verhoor me. Ten mi betak nanga demandati. If mi betak nanga demang, dan a demandat biopot om me legi met dat papira. Terwijl
Mi wachti te mi miti abigi basi voor justitie openbaar ministerie. Mi taki na nga vrouw shitak no. Amandisi, a niveau van mandisi a hei. Amandisi no, ulibama me kamangwe. Ulibama me kamangwe. Laten jullie die man gaan hoor. Ulibama me kamangwe. Dus mi no was man om kon bel mi zomaar. Inom kon chat mi zomaar. Inom kon zenden berichten die mi zomaar. Want mi niveau sa mi abi. A hei. Mi niveau sa mi abi. Anga officier van justitie me taki. Nanga rechter me gitori. Nederland, dat mijn Facebookpagina, na ome officieren van justitie, rechters, advocaten, na desma dat me gitori. Gurum chima mi no man gitor na je, want mijn niveau a hey. En daarom me blokkeer de muisers te den contact lau sani, want mijn niveau hey. Ano bluff me bluff. A politiek partij pe mi de toe. A politiek partij pe mi de. Bep. Mi no go dape fugo leri politik sani. Mi no dena bep fugo leri politik sani drape. Mi pasa de san dat ik balangateng. Umu luku te mi go tak na nga kultuur TV of DTV te mi go taki drape. Mi ne bel voorzitter of ondervoorzitter voor actie de sami mus go taki. Na uit het hoofd me go taki dape. Dus mi no abi politiek les na nga de san dat van oudu. Mi pasa de san dat ik balangateng. En daarom no one man ne kon give me 6 if neging. No one man ne kon koor me. No one man ne kon give me 6 if neging. No one man. A politiek partij pe me de beb. No one man non denkt dat hij ook al leer met politiek sani. Natuurlijk, we luisteren naar elkaar. We luisteren naar elkaar. Maar met politiek niveau, a niveau pe me de. Hey. Hey, mina TV mes don dat de mij actie me vragen dat me piki. Cultuur TV, DTV. A de pres dat me mes don naar TV dat de mij konanga om me moeilijk vragen dat me piki de man. Mensen, groetjes, bye bye, odi, lobby. En de muisjes, ala de abop sama, mi lobby weer, mi lobby weer. Maar politiek, wabi me een verschil. En unom legi me tak mi de na abop, want mi no de na abop. Mina bep me de. Unom go make a video, take over video dat we bewerk dat we legi me. Want mi no de na abop, we legi me, u stop legi. Bye bye, ciao. One love, lobby.